de gadgetrubriek van Hot en Gespot gaat presentator Marco Hol op zoek naar de leukste, handigste, coolste en super trendy gadgets. Wat wil je nog meer? Hey Marco, wat heb je deze keer voor ons gevonden? In Amerika is het de normaalste zaak van de wereld dat je robots in huis hebt. In ons kikkerlandje daarentegen is dat helemaal niet gewoon. En daarom testen wij in deze aflevering maar liefst 2 robots, een robothuisdier en, of je het gelooft of niet, een robotstofzuiger. Dit handige stofzuigertje met de naam Roomba vertelt zelf hoe die aan de gang gaat en hoe die werkt. Hello and welcome to your Roomba orientation. It may take a little longer than you pushing an upright around, but that's the beauty of Roomba. You aren't doing it. Ja, niet alleen dat, hij is ook nog eerlijk. Het duurt wat langer, maar de herden ook wat. Dat is wat hij zegt. Nou, eens even kijken of die echt werkt. Come into my house, you're invited into my house. Entering the back of my house, welcoming you into my house. I've invited loads to my house, loads of people come to my house. They take stop inside of my house, and smoke stop outside of my house. Je kunt de Roomba zo instellen dat hij zelf aan de slag gaat. Bijvoorbeeld, als jij lekker gaat werken, maakt de Roomba je huis schoon. En verder gaat alles vanzelf. Hij weet zelf wanneer alles schoon is en rijdt dan in gezwinde spoed terug naar zijn dockingstation of zijn huisje om opgeladen te worden voor een volgende klus. En terwijl je stofzuiger lekker aan de slag gaat, kun jij andere dingen doen met je kostbare tijd. Zoals bijvoorbeeld spelen met je nieuwe huisdier. Kijk, dit is de Pleo Robodino. Dat is een speelgoeddinosaurus. Veel leuker dan een kat of een hond. Oké, hij kost €349, maar daar heb je ook wat. Hij reageert op alles wat om hem heen gebeurt en je kunt hem ook dingen leren. Als je te veel met hem schudt, dan gaat hij grommen. En hij neemt zelfs een beetje een rare houding aan. Maar je kunt hem ook paaien. Gewoon te aaien. Goed beestje hoor. En hartstikke handig, hij verliest geen haar. Want ze zegt nou zelf stofzuigen, dat is toch helemaal niet leuk. En over stofzuigen gesproken, zou de woonkamer wel schoon zijn. Eens even kijken. Dat ziet er toch picobello uit. Alleen, kijk eens. De hoekjes, die zijn wel nog vies. Nou, hoe zou het komen? Nou, lijkt me logisch. Dat ding is rond. Wel een beetje jammer. En mensen met een donkervloer, die hebben dikke pech. Want op een zwarte ondergrond, nee, dan gaat het feestje niet door. Dan doet hij het niet. Goed om te weten, je moet ervoor zorgen dat de Roomba niet op vervelende plekjes komt. Zoals bijvoorbeeld tussen snoeren. Want dan kan het niet verder. Nou, daar hebben we een oplossing voor gevonden. Namelijk de badabing, badaboom, infraroodstraal die een soort muur creëert. En die dan tegen elkaar kaast laten verzien. Staat aan, die lijn zorgt voor een muur. De Roomba, tjak tjak. En nee, hij draait zich om, hij denkt, daar ga ik niet naartoe. Schoon genoeg lijkt mij de Roomba. Maar ga lekker terug naar zijn warme nest. De Roomba die kost €438, exclusief batterijen. Maar deze Roomba, die kun je winnen. Wil je weten hoe? Surf dan even naar onze website en dan vind je ook nog meer informatie over de Roomba en dit leuke beest.